Yes! Vorige keer, voor de mensen die kennen, ja. Vorige keer het vis gewonnen. Ja. Dat betekent dat hij bij 5 sterren blijft en ik mag nu weer een half ster omhoog. Als ik weer win, nu ben ik dus, ik zal het laten zien even, een 4 sterren ploeg. Ja. En vis is 5 sterren. Als ik nu win, mag ik naar 4,5 ster. Nee, als je nu als vis wint, verliest bedoel, weer. Ja, bedoel dan, mag ik naar 4,5. Nee, 5 is zelfs. In één keer 5. Dan moet je eigenlijk ook 4,5 pakken. Laten we het gewoon doen, ja? Ja. Hebben we ook meer keuzes. Hebben we ook meer keuzes. Ja. Dan krijg ik ook meer verschillende sterren. Ja. Dus als ik nu verlies weer, mag ik naar 4,5. En als ze dan bijvoorbeeld, want jullie gaan vragen wanneer gaat vis een keer omlaag. Als ze allebei op 5 staan en vis wint van mij. Ja. Dus bijvoorbeeld Barcelona Real. En hij wint dan. Dan moet ik naar beneden. Of ja. Hij naar beneden. Voor ja. Het eerst. Ja. Dus ja. Maar nu mag hij gewoon 5 blijven. En ik ga naar 4. Dat is wel ietsje beter. Want Feyenoord, uit alle effect Feyenoord legt niet heen. Gewoon 3,5 sterren is gewoon echt kut speel tegen Barcelona. Ja. He, zoals als ik Ajax gepakt heb, ja. Ook kut speel. Oké. Ajax 4 sterren. Ja, dat wel. Oké, ik neem mijn witte. Oh. Jij moet eigenlijk je echte Juventus. Doe maar. We hebben allebei de echte. Ja. Dat is deze. Zo. Ja. De Turijnse derby. Yes. Torino. Nou. Oké. Okay. Iets avonds. Stadio Classico. Ja, klopt. Ja. Dus hebben het klassieke Turijnse stadion. Ja, okay. Best. Het gaat beginnen. En man, ik ben nu al sneller dan ik dan de vorige was. Huh? Dat zijn wel kansjes, hè. Oh, je is sneller geworden. Jezus. Jezus. Ja, natuurlijk. Feyenoord was heel traag. Dat is 3,5 sterren. Scheelt echt heel ver een half ster op FIFA. Leidt even niks. Oh, het is een half streepje beneden. Maar het is echt een fuck. En je speelt natuurlijk Barcelona nu niet. Het mag niet. Als je elke Barcelona pakt, en dan gaan ze ook zeggen. Ja, vind je, zo kan ik het ook. Barcelona is vet OP nou. Want ze winnen van de Champions League en de beker en de landstitel. Zijn ze iets omhoog gaan, of niet wel? Oh man, nu moet ik hebben. Kom op. Kom op. Oh! Ja, dat is te veel. Oh. Fuck! En ze winnen de bal terug. Jezus! Marquisio. Kom op, kom op, kom op, kom op, kom op, kom op. Ah. Oh. Huh? Ah. Come on! Oh. Fucking hell, kom op. Ruimte? Ja, dat zag ik al. Penalty. Nee, dat is op de bal. Ik had er wel graag weer, die penalty. Ja, het is wel als je geeft. Het is veel te stappen. Godverdomme! Toch een goed kutmannetje ertussen. De bal gaat naar de keeper. Oh. Oh. Fabio Quagliarella. Ja. Huh? Ja, ik creëer ruimte door mijn paasjes. Hè. Oh. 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 Huh? Oh, wel goed wegzetten. Ja, maar je doet het mij toch gewoon? Natuurlijk. Ja, ja. Gok ik gewoon. Rondje drukken. En, zit die bal sowieso niet. Ik heb mijn overtraining tegen. Ja, vecht weer. Nou, kom op nou! Nee! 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 Waarom is die keeper zo eens? Huh? Oh. Nee, nee, nee. Dus hè? Niks. Je had al gedrukt. Nee, nee. Oh, een beetje, maar dat telt er niet. Je hebt echt letterlijk geen kans gehad en zou je zien dat je erin valt. Ja, kijk je al eruit, hè? Eén raar steekballetje die er eens uitkomt. Huh? Dat zag ik al. Te simpele paas. Oh, nee! Oh, slecht. Die spits is zo traag. Die spits is zo traag, die lange daar. Die is 2,70 meter, ik weet niet wie het is. Ik ken hem ook helemaal niet, die gast. Nee, scrimmage. Nee! Ik zou niet lopen. Die had ik niet gelopt, hoor. Het is gewoon een goal. Niet daar, zo niet door elkaar. Kijk, Mark is lopen niet door. Oh ja, het is buitenspel. Kijk, Mark liep ook niet door. Nou, what the fuck, dat was echt geen buitenspel hoor. Nee, voor mijn gevoel ook niet. Daarom liep ik als een gek. Maar... voor helemaal niks was het. Nou ja, dat is wel slim gedaan. Ik kon niet veel anders. Oeh! Goed gepakt. Maar deze keeper houdt zich goed staan hoor. Wacht, ja, kom op. Ik had liever die bal gehad gewoon, hè. Weet jij geel, oké. Maar ik had liever die bal gehad. Veel minder gehad, Katem. Nu moet ik weer een vrije trap nemen, maar niet heb je dan. Oh, die ziet wel, omdat ik gewoon die ruimte wil hebben. Nou, zo snel tikken.
Ajax-stijl. Dat is een mooie aanval. Nee, Ajax stinkt langzaam, hè. Dus... ja, het tempo is het laagste van Europa, hè, Ajax. Oh. Buitenspel. Ja. Geen buitenspel. Maar waarom was het geen... Het was echt een 4 meter buitenspel. Maar even één ding. Dit was zo... Ja, ik kan het niet. Maar waarom was het geen buitenspel? Het was gewoon buitenspel. Het zag ook heel raar uit. Die camera ging ook raar. Die kon helemaal niks doen. Maar binnen. Nou. Binnen hielp gelukkig dan. Oké. Okay. Jezus, mensen. Stracciatella, kom op. Goeie voorzet. Guardiola, Stracciatella. Ik heb ook niet... Ik ken geen speler, hè. Hé? Hé? Oké, dat zit terecht. Dat zit goed, rustig. Oh, mijn keeper. Wat is dit? Mijn positionering is ook zo slecht van dat Storino. Nee, maar ik wil dat niet! Oh, oh. Massa nou. Keepie. Het is allemaal paniek achterin, hè, dat hoor. Ah, nee! Voor niks. Kind. Oh, nee! Dank. Oh! Goeie tackle. Scheids, is dat niet een overtreding, jongens? Kom op, nou. Oh. Oh. Ah. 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 What the fuck? Wat een kans. Wat een kans is dat dan, hè? Oh. Buffon. De Joop is zweet uit mijn handen, trouwens. Ja. Wat doen ze nou? 5 man onder die bal, hoor. Uit de keeperbal? Nee! Nee! Jij weet je loppies. Nee, maar... Ja, maar het is ook niet meer verrassend als je geen loppie doet, als dat je een loppie doet op een gegeven moment. Nee, maar dat is ook geen loppie bedoeld, maar... Oh, oh, oh! Ja, en nu? Hij heeft een sterk oh! Ja! Oh my god, wat is dat? Ja! Dat CPU nou? Help uit. Dat lijkt echt wel. Nou? Dat is echt helemaal. Dat is echt een eetbal. Ja, dat was. Dat is oh nee, ik heb weer eentje met de griepvirus. die krijgt de bal ook dan precies. Ja, de spits is gebaseerd. Maar hij is niet gebaseerd, deze. Ja, en nu? Timo! Ik zweet mijn eigen lettertiefes. Dit is een stratje tellen aan, hoor. Hoor. Ja, dat is... Hé? Ja, hij speelt op 0-0 voor mij, hoor, die vis. Nah. Ja. De lelijkste goal ooit. Legit. Oh, die loppies zijn duur geweest, vis. Hé? Hey? Nou, ik heb meer... Ik verdien wel meer. Dit is echt weer aan... Ja, maar je speelt met Torino. Ja, maar ja. Cacciarella, het is toch Stracciatella die je doet. Stracciatella is. Zo maar lekker. Oh, yes. Nou, ik weet me nooit. Ik zie het daardoor. Ik zie de suite die aftrap glitch. Nee. Dank wel. Oh, wat een wedstrijd. Ja, je ging te veel. Je doet te veel lobby's. Ja, ik ging wel half niet spelen. Ik wou gewoon winnen ook. Ja, dat begrijp ik. Ik ook, maar. Dat is ook alles niet. Nee, dat niet. Maar ik bedoel, ja, dat ga ik met Torino doen. Dan heb je 2 tikjes in die binnen voor mijn keeper. Ik deed alleen met Feyenoord wel aan het einde natuurlijk voor Russen. Maar hier heb ik niet gedaan. Nee, toen niet. Dat heeft geen nutje hoor. Dan ga je er helemaal, dan word je een lobby zo doorheen. Dieve zooi. Nou ja, 11 schoten, jij 6, 4 op. Je hebt wel een lobby's gedaan, oké. Okay, het is gewoon een gelijkwaardige wedstrijd geweest. En ik win hem uiteindelijk. Maar ik had wel weer meer druk. Ik had meer de bal. En dat moet je wat doen. Ik heb op een gegeven moment... Maar jij hebt wel 4 open kansen gehad en een lopje gedaan. Ik heb 2 open kansen gewoon gemist. En jij schoot nog een bal. Mooi bij de cornervlag zo, hè? Ja, grote kans. Ook nergens op. Nee, dat druk je gewoon. Dat weet ik. Dat is FIFA, hè? FIFA is een beetje random soms. Nou. Ik moet weer terug naar 3,5 weer. Ja. Oh, nee. Dat is echt de enige kut. Ik heb er niet. Ik ga nu ook naar 3,5. Maar ja, thanks for watching. Like the shit, bitch.